Harkemasse Boys spelen joer thuis in SVZW uit Wierden. Een echte angstgegner. Want de laatste keer dat de Harrekieten op het Eigenveld woen is al 10 jaar. Een verslag van Frederik Wijma. En ik nou liek het SVZW een angstgegner te worden voor de Harkemasse Boys. Want hier is de situatie, de penalty van Dennis Sabas, maar die wordt keerd. Knappe redding van Erik Jansema. En zo bleven de Harrekieten eerst nog op 0-0. Maar dan komt de fase dat de boys wat meer grip op een wedstrijd krijgen. Rolf Dijk met een mooie solo. Die krijgt de bal bij Arton Musliu en die maakt het fantastisch af. Prachtig doelpunt. En de boys op voorsprong na 30 minuten spelen. En als die wedstrijd dan een keer los is, dan kan het hut gaan. Want dit is een minuut later. En daar is de kans voor Jesse Renken en die roegelt er ook in. Comfortabele vastsprong voor Harkemasse Boys. Net de achterstand dus, want de penalty waard keert. Maar dit is op slag van rest. En weer een penalty. En nou is het echt een gele kaart voor onvierder Klaas Kotanus. Een oorman achter de bal. Mirko Swiers, maar hij komt net voorbij Erik Jansema. Want die houdt zijn ploeg echt in de race. Erik Jansema, de man van de wedstrijd bij Harkemasse Boys. En dan de tweede helte. Want de vraag is welke kant het kwartje uitvalt. Nou, in eerste instantie de goede kant voor Harkemasse Boys. Want hier is de treffer van Robert Stelpstra. Weer pakt hij een goaltje mee. En dan liep het de wedstrijd toch wel in de knip. Maar SVZW, de ploeg uit Wierden, die zullen toch nog een beetje spannend meidje. Het is Dennis Sabas, de man die de penalty miste, die nou wel trefzeker is. En vlak voor het treien in. Maar in de 93e minuut komt de eindstand op het boord. Op naam van Joram Smits, de invaller. En Harkemasse Boys blijft volop in de strijd om die eerste periodetitel.